Die wist het allemaal veel beter, dus we gaan kijken hoe die het eraf brengt. Ja. Oh, daar komt hij. Ja, een oliebot. Hier nog eentje. Zonde, hè? Ja. Het idee was leuk. Ja, dat vind ik de 10 euro niet waard, weet je wel. Oké. Dan heb ik hier nog een dingetje, Fred. Ja. Kijk, dat is een nieuwe impeller. Daar heb ik alle schroep afgehaald. Maar de volgende uitdaging, zeg maar. Maar wel wat iets. Ja joh, dat is gewoon zo, Fred. Je kan het nog zo netjes doen, maar... Proberen netjes te doen. Ja. Dat proberen we allemaal, hè, man. Je ziet het, ja. Ze zijn wel een beetje vuil. Maar geen rommel erin of zo. En dat schip heeft heel lang stilgelegen. En we hebben natuurlijk de Noordzee gehad, het IJsselmeer. Lekker schommelen. Nou, we zijn weer een dagje verder. En, Fred die kwam even een bakje doen. Ja. Maar ik moet die hoofdmotor ook verversen. Maar hoe noem je dat altijd? Temu? Temu. Dat zeg ik het goed zeker. Ja. Ja. Maar we gaan even een nieuw pompje testen. En we maken geen reclame, maar dit is een pompje die kun je opladen. En daar zou je zo je motor mee kunnen verversen. Dus we gaan het eens even uittesten. Dan hebben we een slangetje erbij. Oh, moet ik dat... Kijk. Oh, kijk eens. Oh. Dan kom je wel tegen. Nee, je gaat nog verder. Nou, je kan hem echt helemaal in je karten duwen als het goed is. Helemaal onder je pan. Ja, maar hoe weet je nou dat hij helemaal onderin zit, Fred? Nou, een duim nog verder doen. Ja, laat maar even zo zitten. Ja. Dan doen we deze hierin. Oh. Nou, we gaan kijken wat er gebeurt. Ja, nou even film, Fred. Dan moet je het lensje kijken, hè. Zet ik hem hier aan. Ja. En dan gebeurt er niks. Je zit wel met de... Ik denk, zouden we niet een beetje olie erin moeten gooien? Ik zou het niet weten. Ja, je bedoelt of hij wel zelf aanzuigend is, of moet ik het zeggen, Hij is zoiets. natuurlijk droog nou, hè. Ja. Kijk. Hij gaat gelijk. Ja. Oké. Oké, en nu? Nu is hij vastgelopen. Hij moet hard trekken. Er zitten te veel knikken in die leiding, denk ik, die je daar hebt. Die leiding naar het jerrycannetje. Oh, hij zit al vast. Oh, de accu is. Oh. 1 punt. Oh. Maar die kan die niet kwijt. Ze drukt niet kwijt daar. Er zit denk ik te veel knikken in. Nee? Nee? Zie je? Nee? Ah. En dat had ik dus ook met dat pompje wat ik wel had. Toen hoorde je ook. Nee. Dan geeft het gelijk. Hij is nu al ingestort. Nou, ik heb terugsturen gewoon. Met olie erbij. Ja. Nou. De accu geeft hij niet leeg aan, maar hij heeft er weinig trek meer in. Oh, nou is die olie kwijt. Ja, dat komt het. Er is echt straaltje uit nou daar ook.
blijft wel pompen nou. Hij blijft wel pompen, ja. Maar de olie nog, ja, is lauwwarm is het. Kom maar. Ja, dat is prima. En misschien moet ik de adapter erbij houden. Hij heeft er wel heel veel moeite mee, hoor. Ik denk dat het meer een pompje is voor brandstof, denk ik, zou te horen. Het succes is niet zo groot, Erik. Het wordt, denk ik, het ouderwetse handwerk weer, denk ik. Het wordt met de slinger. Je had een pompje of een slinger ook? En daar, oh, dat is die, hè, daar. Ja. Met dat handslingertje zat, ja. Ja. Zou die gewoon te dik zijn? Die olie. Nee, het langetje. Wat, dit slangetje? Ja, dat die te dun zijn. Ja, dan krijgt hij, maar dan moet hij nog veel meer trekken als hij dikker is natuurlijk. Ja. Hij is nog niet leeg. Oh. Ik heb geen kracht meer. Hij is leeg. Nou, dat slangetje weer mee. Oh. Moet de olie hebben, hè? Hier zit olie, toch? Hier is hij leeg. Hij heeft toch de hele tijd continu olie erin gehad, dus kan hij niet zomaar vastlopen eigenlijk. Of de kracht. Met de dikte van de olie. Ik denk al meer een pompje voor brandstof is een keer, hè? Denk je ook niet? Ja, dat hij dat beter doet als olie, toch, hè? Op een of andere manier heeft hij geen kracht of zo. Daar heb ik een idee van. Nou. Nou, Fred, dit is... Dit was Temu. Dit was Temu. Dat wordt hem niet. Nee. Nee. Misschien dat het gewoon voor diesel over te pompen wel gaat, hoor. Dat zou misschien gaan. Ja. Ik denk dat de olie toch... Ja, maar er stond bij voor smeerolie en alles. Dus dit gaat er niet worden. Heb je hele dikke olie in die motor? Dat kan ook. Nee, die olie is, die is gewoon normaal. Ja, ik had ook problemen. Zo, jij dacht ook van, ik doe de nieuwe olie ook zo erin. Ja. Maar die is natuurlijk niet warm. Dan Nee. heb je nog meer problemen. Nou heb je nog dunne olie van, Ja. dat de motor warm is. Nou ja, dit gaat niet werken. Nee. Het wordt toch Antwerpen gewerkt, Ik Fred. denk dat Je ja, moet toch met slingertje. het slingetje gaan pompen. Nou ja, dit is niet anders. Laat dus. Nou, dan maar op de oude manier, Fred. Nee, pompen. Nou, rustig aan, hè, Fred? Oh, gaat hij lekker. Nee, dat maakt niet uit, maar. Voor een andere bootje ook een wc-pompje zo. Hè? Water. Ja? Voor een wc door te trekken. En zo, hè? Heb je ook, hè? Die pompjes. Ja, voor de wc. RM-pompjes. Ja. Je weet zo'n pompje. Die pompt er best een hoop, hoor. Die dingen. Ik heb hem, toen hij verrot was voor de wc, toen die wc elektrisch gemaakt heb ik hem als bielspompje gebruikt. Ja. Nou ja, deze niet kopen, dat gaat niet werken. Daarom zeg ik heel misschien voor diesel te pompen dat het gaat. Dat het beter gaat, diesel, maar geen olie. Nee. Olie is toch te dik, denk ik, voor de pompje. Ja. Is je nou warm? Ja, is gewoon warm. Maar geen 38 graden, denk ik. Zie je het? De olie vol is, dat is geen 38 graden, hoor. Jawel. Dan douche je mee, man. En een warme douche heb je, 38 graden. Nou Fred, nou stond er vorige keer toen wij de motoren vervest hebben, hè, stond er in de comments dat we voortaan een plastic zak eromheen moeten doen. Ja. Want dan wordt het niet zo'n zootje. Als het goed is, komt alles in dat zakje. Dus nu hebben we, hè, door de comment van onze volgers, hebben we er een zakje omheen gedaan. Ja. En dan zou hij de dak onderuit moeten en dan moeten we hem leeggooien. Ja. Want hij blijft wel vol zitten. Ja. Maar dat maakt niet uit. Met een zak, want jij hebt zelf ook die vlog gezien, hè Fred? Ja, het was een oliebad. Als het goed is, moet je nu helemaal geen olie mossen. Oké. Als het goed is, hè? Nou, even kijken. En er staat toch niet op dat je moet vullen, hè? Wat zeg je? Dat is zo'n filter. Ja. Jij zou zeggen, ik vul hem, dan rijd ik hem erop. Ja, straks. Maar eigenlijk staat er, als je het hier erop ziet staan Ja. dan, staat er alleen maar eigenlijk die rubber ring. Want er staat hier een lege filter, heeft hij al. Ja. En alleen dat rubber ringetje invetten. Ja. Maar er staat eigenlijk niet, ja, jij doet hem vullen eigenlijk. Ja, ik doe hem altijd vullen. Want eigenlijk deze die in principe
Die zit natuurlijk een stuk boven je motoroliepeil, hè? Ja. Eigenlijk. Wat staat erop? 1. Ja. 1, 2. Ja. Het randje. Ja, maar hier en staat dan- op vullen, kijk, staat er toch? Ja, is het vullen of is het alleen maar die dingen nat Nee, maken? kijk, hier staat- tot vullen. Hier zat... Oh. Ja. Ik denk, dat hadden ze dit vol moeten Nee, maken. nee, Ja, kijk, er staat hier toch, hier Ja. vullen. Oké. Zie je? Oké. Ja, je zou. Ja, je kan het 2 manieren doen. Ik zou eigenlijk zeggen, zou je dit vol moeten zien, zie je hem? Nee, Oké. nee, Ja. kijk, hier staat echt een kannetje met vullen. Oké, maar dan had je hier eigenlijk moeten laten zien dat hij vol zit. Want dat hebben ze niet gedaan. Nee, Een hand dat was- vast. Ja, En hier plus ja, 3/4. ja. Nou ja. Maar Wat weet je bedoelen wel, ze daarmee? 2 met 3/4 dan? nou, 3/4 vullen misschien. 3/4 vullen. Zou dat zijn? Ja, Plus denk ik. 3/4, ja, ik weet het niet. Ja. Nou, we doen gewoon vol, joh. En het komt niet van Temu van deze. Nee. Er zijn originele John Deere filters. Ja? Je wil die mensen ook nog wat laten verdienen. Nou ja, ik heb de volgende ronde komt met de Fleetcard op. Ja, dat zijn die witte. Ja, dat zijn die witte. Ja, want ik heb bij mijn leverancier gevraagd. Hij zegt die zijn net zo goed. En we gaan Fleetcard doen. Ik heb contact met Temu, maar die zei ook dat is helemaal hartstikke goed. Fred, ga jij het proberen? Als ik weet, als ik de goede kant ga, ik opdraai wel. Even kijken, met de ding bedoel jij, met die band. Ja, hij moet zo. Zo? Ja. Dus je moet even die band even losmaken, eromheen doen. Dan zeg ik heb er ook geen ervaring mee met deze met banden. En dan moet je eigenlijk nooit in het midden van het filter, hè, maar altijd boven, omdat die boven het sterkst is. Ja, omdat daar die rand zit. Even kijken. Zo, is dit de goede kant of zo gelijk? Ja, dat is de goede kant op. Ja. Zo is die kant op, toch? Ja, ja. En dan gaat hij. Heel langzaam. Niet te veel kracht zetten, want hij moet echt zijn tijd krijgen om los te komen. Nou, je hebt hem vastgezet natuurlijk. Ik ken jou. Nou, daar komt hij. Ja, daar komt hij. Maar één dingetje denk ik. Ja, nou is hij los. Zie je? Ja, dan kan hij dadelijk met de hand. Ik weet niet of die Dit nog maar met de even een hand bandje gaat. weg, want anders wordt het een zootje. Zet je bandje weer onder de smurrie dadelijk. Ja. We hebben het even over het ringetje. Hè. Je moet altijd opletten dat die ring weer op die filter zit. Hè. Want je hebt wel eens dat Ja. die ring blijft plakken. Ja, oh, de oude dat die Ja, knap is. Ja, en dan heb je twee en dubbele ringen, hè? En dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed Dat komen. gaat zeker niet goed komen, nee. Maar nou ja, we gaan Moet hem hier ja. zo hoog mogelijk. Ja, Fred die heeft namelijk dat filmpje toen gezien. Ja, nou proberen olievrij. En nou doen. eigenlijk heb ik hier nu gewoon een fan zitten die toen nog geen vriend was. Hè, want zo is het. Ja. En die wist het allemaal veel beter. Dus we gaan kijken hoe die het eraf brengt. En dat moet je ook met gasoliefilters ook doen. Alleen Fred, hij dondert wel naar beneden, hè? Ik doe hem langzaam zakken en dan til ik hem omhoog. Ja, oké. Dat was mijn bedoeling. Oké. Ik heb het toen gezien nog wel, hoe dat die ging. Nou, met mijn zakje al zo hoog mogelijk eromheen gedaan. Ja. En dan zeg ik was de bedoeling dat je zonder de boel vuil te maken je filters af kunt krijgen. Ja, oké. Dat is mijn planning. Ja, Als het gaat lukken. ik ben benieuwd. Kijk, het is nog geen oliebot. Nee. Oh, even alles weghalen hier. Ja. Dan moet je zo in het zakje blijven zitten als het goed is. Ja. Oh, daar komt het. Ja, een oliebot. Wat zei je? Wat zonde nou, hè? Wat Zonder het laatste, hè? Hij zit natuurlijk tot aan de rand toe vol. Ik wou geen oliebot. is het gelukt? Ja, maar het is toch een oliebot weer. Had je hem niet af kunnen tappen, dat ding? Oh ja, hier zit ook een partij olie. Nee, weet je wat het vaak is, Fred? Nou, er zit er van olie in. Nee, de mensen achter de televisie, Ja, die lachen weten er ook het om. vaak veel beter. Ja, en die komen er dan achter dat het toch een drama is. En nu laat ik het jou doen, hè? Ja, voor de zekerheid. Dus een keer te Ja? kijken. Ook bij rubber. Ik voel hier die rubberen rand. Ja. Dus die is niet blijven hangen. Oké. Maar, en? Lukt het, Fred? Ja, het lukt. Het is goed Ja? voor als je droge handen hebt. Maar nu hebben je en een vieze filter en een vieze tas. En waar ga je nou met die vieze tas heen? Nou, die moet je gewoon dumpen bij de... Weet die plekken er. En, moet je kijken, joh, hé. Kijk, hier. Nou, je maakt er wel een zootje van, Fred. Ja, en waar gaan we hem nou neerzetten? Ja. Heb je een tijltje? Ja, hier. Nee, om dat hele ding even in te zetten nou. Zie je, maar het lijkt allemaal makkelijk, hè? Ja, het lijkt makkelijk.
Het valt misschien nog mee, maar het is wel... Ja? Oké. Nou, zet hem maar even op de plaat. Dan laten we eerst dat maar even schoonvegen. Hier nog eentje. Zonde, hè? Ja. Het idee was leuk. Ja, ik wil dit wel gewoon even blijven filmen zo. Ja, dat dacht ik al. Kijk zo, joh. Hier, wat een zootje, man. Ja, en dit ding. Ja, zal ik die vasthouden? Ja, ga die maar even beter. Ja. Je had ook een beetje droge handen, zei je. Nee, weet je wat het vaak is? Het is natuurlijk, achter beetje zonde, zo'n dit. televisie is het allemaal heel makkelijk. Ja, het is altijd zonde. Het is allemaal zonde, dit. Het was niet de bedoeling, dit. Nee, zegt Fred. Nee. Je moet gewoon een zakje eromheen. En dan toch... Hij zit natuurlijk zo vol, dat ding. Het is een beetje jammer dit, Erik, toch? Jij vindt het ook een beetje jammer, of niet? Nee, ik vind het eigenlijk wel leuk. Jij vindt het wel leuk? Ja. Jij denkt, daar heb ik in ieder geval geen vette handen. Nou, heb je nou nog. Nou ja, ik zit hier met een zakje in mijn hand. Ja. Maar ja. Ja, het is zoals het Het is is. toch niet gelukt, hè? Het is niet gelukt, Het is nee. makkelijker vanaf Dan denk je van... achter de televisie als Ja. En waar zit die voor dan? dat. Weet ik niet. En misschien is dat wel dat je hem af kunt tappen. Nee. Aan de bovenkant kan je niks aftappen. Oké, dan maar even maar kijken. even die doek daar laten liggen, want dat blijft lekker. Blijf nog even een beetje lekker doorcijpelen. Ja. Oké. Zo. Nou. Ik ga even de camera opruimen, want we kunnen niet alles tegelijk. Nou Fred, ik ken niet weer terug. Wat ik altijd doe, hè. Ik doe altijd mijn hand ronden. Daar. Ja. Ik zet hem erin, dan doe ik met mijn hand omhoog drukken. Ja. Ja. Ja, dat hij een mooi recht ervoor boven zit. Ja. Boven zijn schroefdraad. Oh. Ja. Dan gaat weer die ring, hè. Ja, ik zie het al. Wat gebeurt er nou? Nee, die ring. Hij moet goed zitten. Hij zit goed, kijk maar. Zit hij goed? Ja, hij zit helemaal netjes rond. Oké. Hij ging wel los, dat klopt. Dan druk je met je ene hand omhoog en de andere hand probeer je hem erop te draaien. Als hij helemaal hangt, dan hangt hij. Ja, met een heel klein dieselmotor gaat het iets makkelijk. Nou, hoe groter, hoe beter, toch? Nou, ik heb hier nog een filter, Fred. Waar zou die voor zijn? Het is niet voor motorolie dus. Het is alleen maar dieselolie, hè? Gasolie. Hè? Ja, niet voor je dieselolie. Dat is een kattenfilter. Een katterfilter. Die filtert je kattenlucht. Lucht. Hou een luchtfilter is het. Nee, Het is die haalt de vuile lucht. Ja? Dat de vuile lucht, zeg maar, niet terug gaat in jouw katten. Ja, het is meer de kattendamp toch eigenlijk, of niet? Ja, kattendampfilter. Is die wel in de oliebad? Zit die ook in de olie dan, die? Of Ja? is die gewoon zoals die is? Nou ja, hier, oh, ik zal die andere er even uithalen, kan je het zien. Ja. Kijk, hier zit die. Oké. Is Hier die zit- kattendamp retour of zo? Wat is het? Hier zit ook een reset knopje op bovenop. Ja? Dan kan je hem resetten als je omhoog zou staan. Ja, dan... Dan is hij vies. Oké. Dan gaat hij net als een stofzuiger. Ja, deze zeg maar. Ziet te veel druk mogen geven. Deze slang die loopt hierheen. Hè? Oh, die gaat naar je... Jouw kattendamp. Dat is je kattendamp, En ja. dan gaat het weer terug Naar? naar het blok toe. Oké. Dus ik ga hem even losmaken. Als jij even je... Als je heel veel, wat is het, onderdruk van je motor zou krijgen, Als jij hem er even... dan krijg je dat probleem zeker eerder, kan of niet? Het is een droog ding natuurlijk eigenlijk. Of niet? Ja. Dat is natuurlijk wel vettig natuurlijk van de olie. Dat is eigenlijk... Ja. Ja, Kijk, hieronder zit een slang. ja dat is nog voor olie. Die loopt terug naar het katten toe. Oké. Ja. Ja, Kijk. oké. Ja. Nieuwe erin. Ja, als hij dan, hoe noem je dat? Als hij helemaal verstopt zou raken, ja, dan krijg je zoveel tegendruk en dan gaat het dingetje omhoog. Het rode dingetje. Ja. Het is een fluitje van een cent om even te wisselen. Ja. Ja, het is eigenlijk zelden een luchtfilter van een auto. Dat zo gebeurt eigenlijk, maar Hè? de meesten doen dit niet. De luchtfilters van auto's is hetzelfde. Dus ook met een paar klemmetjes en... Ja. Kijk. ja. Zie je? Ja, ja. Ja, hij is natuurlijk altijd vettig van, je hebt altijd kattendamper natuurlijk. Maar ik heb op de Gibraltar, is deze bij één generator zo elke keer vuil met vocht en noem maar op. Ja? Dus dan heb je ook een goede controle als jouw kop lek is.
Oh, Want de generator voor op de Gibraltar moet gereviseerd worden. Want die kop die heeft lekkage. koelwaterlekkage dan? Ja, in het blok. Ja, dat klopt. En dan krijg je natuurlijk een hoop vochtdamp. Hetzelfde als aan de binnenkant van jouw kartendop. Ja? Dat hij dan wit is, weet je Ja, wel. dat mag eigenlijk niet. Nee, maar dan zie je gelijk aan dat filter zie je dat hij wit wordt. En dan weet je zeker dat je kop kapot is. Ja, dan komt er koelwater komt door je koppakking heen in je motor terecht. Ja, Zo moet je zien Ja. eigenlijk dan. ja. Ja. En dat is nu aan de hand op de Gibraltar. Dus we gaan op de Gibraltar generator. Die kop moet eraf. Die kop wordt schoongemaakt. Er wordt nieuwe pakking bovenop. Nieuwe keringen erin voor het koelwater. Maar dat is de eerste teken dat je het kan merken dat je koppakking kapot is. Ja. Ja, het is een fluitje van €1. En ja, hij filtert. Kijk, deze is helemaal niet vies. Nee, dat Dus is in meer, principe ja. hoeft deze niet vervangen te worden. Maar zo'n filtertje kost misschien €10, €15. En ik doe liever gewoon elk jaar allemaal nieuwe filters. Ja. En dat is hetzelfde als mijn gasoliefilters. Gasoliefilters heb ik trouwens vorig jaar overgeslagen, want die trok ik eruit. En die was nog helemaal schoon. Ja. Ja. Dus ja, dat ga ik niet doen. Maar dat zijn de filters. Maar ja, als je me een soort onderhoudsbeurtje geeft, doe je gelijk, neem je alles mee. Ja, Hij zegt van, Ja. weet ik zeker, voor de tientje. ja, weet is je wat het, het is? Kijk, zo'n motor kost natuurlijk, als je hem moet laten vervangen, ben je gewoon $500.000 kwijt. Ja. Dat is gewoon zo. Kijk, alleen het motortje kost geloof ik al 2 ton. Dan zit hij er nog niet in. Nee, Staat hij maar- buiten op de krat. Ja, Nee. maar ik denk dat hier al $500.000 aan motoren in staan. Maar ja, ze zijn wel 2 weken bezig om hem te vervangen. En ja, je hele vloer moet eruit en noem maar op. Dus ja, dat vind ik €10 niet waard, weet je wel. Nee. Dat wou ik maar liever voorkomen. Maar als Want je... zuinigheid is niet altijd goed, hè? Nee. Zo. Nou, mooi. Die is ook Maar gedaan. als je heel veel druk hebt, hier bovenop, dus daar ook veel druk hebt, Ja. dan is ook je motor versleten als je zuigers Ja. of je veren. Oké. Ja. Zit er weer in? Die zit erin. Ik heb olie erin gooien. Is klaar. Oké. En dan heb ik hier nog een dingetje, Fred. Ja. Kijk, dat is... dat is de nieuwe impeller. Daar heb ik alle schroepen afgehaald. Want hier zit schroefdraad in. Daar heb ik een poelietrekker voor besteld. Want dit is trouwens M18 draad. Maar ik weet niet zeker of dat die over die as heen past. Want dit is een imitatie. Want die nieuwe, originele zijn €750. Ja, Dat is niet normaal, hè? €750, hè? Ik vind het bizar voor zo'n... En in China betaal je €38. Dus ik heb deze er even afgehaald. Dan ben ik €38 kwijt. Maar dan kan ik hem wel even goed over die as voelen. Of dat hij geen speling heeft straks. En hij moet Snap je wat ik soepel, bedoel? je moet hem soepel op kunnen Kijk, zetten. want ik heb 4 van die dingen. Ik heb hem 1 kapot gemaakt. Maar dan kan weet ik wel zeker of die steek goed is. Ja, hij moet Of soepel. stel je ja. voor... Maar kijk, maar hij moet in een huis. En dit is best wel een dingetje om erin te krijgen. Hè? Je moet een tie rip eromheen doen. En dan draaien. maar je kan, je je hebt kan een niet tire draaien. wel eens gedaan. Nee, Ja, je kan maar niet draaien, nee. Je kan niet draaien, want dan zit op de nokkas. Dus ja, de tie rip hier en dan moet je hem erin en erin en erin. Maar ja, als die steek niet goed is en je duwt dat ding erin, dan douw je die as kapot en dan ben je verder van huis. Dus Ja. ik heb gewoon eentje gesloopt. Kijken of het werkt. Ja, En als het werkt ben ik €38 kwijt. En als het niet werkt ben ik €750 kwijt. ja, dat is zeker. Dus ja, dat is de volgende klus. Ja, zo blijf je bezig. Maar ik heb poelietrekker M18 is dit, draad. En dan, dat is zeg maar de volgende uitdaging, zeg maar. Ja. Nou, je loopt elke keer tegen uitdagingen aan, hè? Ja, dan heb je ook een boot, hè? Ja. Kijk, want dit is de oude. Kijk, dit is de oude. Kijk, die is hier kapot, zie je? Hier. Ja. Dus die moet gewoon vervangen worden. Dat was de vorige oude. Ze zitten er nu 2 jaar in. En ze zeggen elke 2 jaar moet je ze vervangen. Volgens het onderhoudsboek. En dus dat doen we ook. Alleen ja, die steek hier lijkt anders. Maar ja, dat weet ik niet zeker. Dus dat gaan we dan zien, hè. Want ik heb hier gewoon een nieuwe. Van Ali. Dan gaan we het wel zien. Varen ze daar ook met zulke boten? Hè? Bij Ali.
Wat is het? Waar komt er vandaan? China, toch? Nou ja, Victor die had een startmotor nodig voor zijn Mitsubishi. Ja. En die heeft me bij Ali besteld. Was hij €95 kwijt. En hier in Nederland, maar het komt allemaal daar vandaan ook, hè. Hier in Nederland, of bij Ali was hij 95. En hier in Nederland was hij €700 kwijt voor de startmotor. En Ali is officieel? Ja, maar dat is... China? Waar komt het? Wat is Ali? Ja, maar de Mitsubishi komt uit China natuurlijk. Ja, maar in China, Of Taiwan, in of China weet ik varen ook veel. heel veel boten, toch? Ja, natuurlijk Eigenlijk vaart hetzelfde wat hier vaart. Dat maakt niet uit. Maar hier in Nederland, alles is duur, hè. Alleen- Als je een J ervoor zet van jacht, dan wordt het... Oh, Ja. oh, je hebt een jacht. Oh, dan rekenen we dubbele prijs, want je hebt centjes zat. Ja, als ze het op een Ja. campingzaak hebben, moet je het daar kopen. Ja. Nou, we gaan even die motor vullen, Fred. Nou, we hebben nu 30 liter... Hè? 30 liter zit erin nou, hè? Ja. Dan kan je peilen. Je kan kijken of je al wat ziet. Ja. Ik weet niet of je bij 30 liter al wat ziet. Ja. Zie je een druppeltje al? Oh, Ja, hij zit onder minimum. het minimum zit hij. Ja. Ja, maar deze zit niet zo vast, hoor. Oké, ja, en ik heb op de hand. En er zit ook een rubberpakking ring tussen nog. Nee, volgens mij zit er helemaal niks in. Pakt hij op het. Oké. Hier, dat is helemaal schoon. Ah, oké. Ik even een schroevendraadje pakken, dan weer ik hem zo omhoog. Ja, er zal iets van. Of zit hier een rubberpakking? Oh. Hier zit helemaal niks in. Hier zit een ring. Oh, dat is je afdichting. Ja, je zit daar altijd een nieuwe ring in. Ja. Hier zit een ring. Oké. Een O-ring. Oh. Ja. Ja. Hij zit geplakt natuurlijk. Nou ja. Er zit, Kijk, er, daar is niet er zit geen hulpje toevallig. Kijk, zie je hoe schoon die is? Ja, je ziet, ja. Ja, je wou hem toch vervangen. Of. Je ziet weinig nog aan kleur. Ja, maar hij is wel ietsje vies, maar ja, ik ben nou... Ja, je bent er toch bij, zou wij zeggen. Ja, natuurlijk zit hij wel een beetje. Ja? Ja. Hij heeft wel wat wel. iets. Maar ja, dit is van 2 jaar of. Maar die filters die daar zitten, die halen alles eruit, hè. En er is ook een dubbel of ik kan hem omzetten. Die kan ik omzetten, dat is eentje voor de nood, hè. Je moet ze nooit... je gebruikt er in principe altijd 1. Ja, je moet ze nooit allebei openzetten. Eentje open, eentje dicht. Nee. Ja, en degene die dicht staat gaat dit jaar open. En dan die andere doe ik even vervangen. Oké. Ja. Ja. Maar er zit wel. Ja, er zit natuurlijk wel. Je ziet altijd wel wat vervuiling natuurlijk. En dat is. Gaat het of moet je losmaken? Nee, ik denk ook even die slang... Losmaken. Nee, maar. Ja, hij is toch redelijk. Zit toch wat zwart aan. Ja, maar als je kijkt naar de binnenkant, Fred, die is helemaal schoon. Ja, De camera. Zie je? Ziet er mooi helder uit, ja. Ja, toch? Ja, ik zie geen vervuiling onderin. Nee. Nee, als je nou een zwarte laag onderin ziet, dan Ja. zeg ik van. Oké. Nou kan ik deze pompen, zeg maar. Ja, dan gaat hij omhoog weer. Ja, daar komt hij. Maar dan kan je doen dadelijk als hij weer erin zit, denk ik. Nou, hij moet 3/4. Ja, die filter heb ook wel inhoud. Ja, even wachten. Even een beetje wegtrekken, dat ding. Ja. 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 Moet je gewoon niet. Fred. Wat? Ja, jij daar maar in, ik niet. Jongen. Doe ik weer, hè? Nou, dan ben jij weer. Ja, Erik, je weet het, hè. Je kan geen motor iets doen of je zit Het is of echt als je niet met de normaal. diesel bezig zit je onder de diesel en anders zit je onder de motorolie. Niet normaal. Dat kon mij zo vol gedaan, hè. Je had hem gewoon helemaal leeg moeten houden nog en daarna moeten pompen. Nee. Lekker bezig, hè. Nou ja, het is niet anders. Ga alles weer mooi glimmen. Ja, dat is wat. Ja, hij moet pakken op die O-ring dus. Nou, Nou, weer niet gelukt. weer niet gelukt. Weer.
Ja joh, dat is gewoon zo. Fred, je kan het nog zo netjes doen, maar... Proberen netjes te doen, Ja. dat proberen we allemaal, hè, maar het eindresultaat. Ja, ik heb ook altijd, hè. Hè? Dan gaan ze oliefilter van mij, het is altijd wat. Nee, die tijripjes moet ik straks even doen. Je moet de eerste nog zoeken, Erik, eigenlijk, hè. Die het helemaal netjes en schoon kan doen. Zonder vette handen. Nou, Fred, Nou. wat hebben we allemaal gedaan? We hebben gasoliefilter gedaan, we hebben smeeroliefilter, olie ververst, De dampfilter kartendampfilter. nog. Deze gasoliefilter, die doen we dadelijk als de dieseltanks vol zitten, want die zijn leeg. Want als die vol zijn, dan heb ik druk op mijn gasoliefilters. Want anders moet ik ze met een paar liter gaan vullen. En als die helemaal vol zit, hoef ik alleen een kraan open te zetten. En dan loopt hij zo over. Veelzijdig. Ja. Ja, dat is level. Ja, ja. Nou ja, dan denk ik koffie, Fred. Ja. Hè? Wil je het maar een bakje doen? Of wil je eens even starten? Als je naar boven gaat, kun je ook even starten. Zal ik even starten? Ja, moet ik even kijken. Als jij dan even met de camera hier gaat staan, even kijken of alles in orde is. Dan start ik even boven en als het in orde is, dan laten we hem even een half uurtje. Dus iets... Laten we hem even een half uurtje lopen. Ja, als het goed is hebben we geen lekkages, maar Ja. je moet altijd even kijken. Ja, het draait wel lekker. Een nieuwe dag, hè Fred? Goedendag, nieuwe ronde. We hebben vanmorgen even alles volgebunkerd. En we hebben nu even de gasoliefilters gedaan. Die hebben we eruit gehaald. En die vielen best mee, hè Fred? Ja. Die waren niet zo heel vuil. Ik heb ze hier staan. Dit is uit de bunkers. En je ziet het, ja, ze zijn wel een beetje vuil. Maar geen rommel erin of zo. En in principe hadden deze nog wel een jaartje kunnen zitten. Maar vorig jaar, toen hebben wij dat schip gekocht, of 2 jaar geleden. En dat schip heeft heel lang stilgelegen. En we hebben natuurlijk de Noordzee gehad, het IJsselmeer, lekker leggen schommelen. Dus toen waren die filters vuil, maar nu valt het best wel mee. Dus ja, we gaan toch maar even nieuwe filters erin douwen. En dan is dat ook weer klaar. En het niveau van de bunkers, kijk, we hebben maximum vol. Als ik nu de kraan daar open draait, dan is hij ook bijna vol. Ja. Deze kan erin. Moest je eerst niet pompen? Oh ja, je hoeft niet te pompen. Zo. Nou Fred, Ja. hier staat afgewerkte olie. Dat gaat zo de prullenbak in, een jaar oud. Misschien wil er iemand nog een bod doen. Ja. Van een oud vrouwtje geweest. Ja. Nee, dit gaan wij netjes wegbrengen. Bij onze afvalleverancier. En dan... Je hebt er kachels voor, hè? Ja, je vroeger in een garage ja, staan, je hè? kan dat gewoon in de kachel branden, Fred. In vroeger die garagebedrijven, die autogaragebedrijven, die deden die afgewerkte olie. Ja? Een soort kachel hadden ze staan, maar ze verbranden allemaal niet. Ja. Maar, wil jij het hebben in je kachel? Nee, we gaan het even netjes wegbrengen. Maar we gaan eerst koffie. We zijn klaar mee, Fred. Ja, zeker. We hebben olie bijgevuld. Deze zit ook op peil. En dan hebben we alle 4 de motoren ververst. Vond je dit nou leuk? Hè? Geef een duimpje, abonneer en kijk nog even op Petje Af als je dit leuk vond. En ik hoop dat je er wat van geleerd hebt. Abonneren, doei!